40 dat dat stuurt. Vandaag was het Laura. Vrienden, luisteraars, we gaan jullie even meenemen. 11 dagen geleden, op 2 juni, in de ochtend, belde Eddie met een bijzondere vraag naar onze ochtendshow. Ik heb eigenlijk een vraagje voor Anke. Ja? Ik heb een Belgische trekpaardmerrie, een zes van de zeldzame kleur van de vossen met de witte manen. Ja? En die moet eerst volgende dagen volgen. En ik ben nog op zoek naar een meisjesnaam. En ik had gedacht aan een korte, krachtige naam zoals Anke. Maar... Oei, dus de vraag is, je wilt een Belgisch trekpaard naar mij vernoemen. Ze heb je geen andere? Ja, dus, en dat komt dan wel in de geschiedenisboeken dan, hè. Want een trekpaard is werelderfgoed, dus... Ik word werelderfgoed. Ja, je bent wel lang werelderfgoed. We hebben Eddie aan de lijn. Dag Eddie, goedemorgen. Goedemorgen. Goedemorgen, Spinnenlenke. Je hebt breaking news voor ons. Wat is er gebeurd? Ja, die is bevallen van een dochter, Anke. Ik ben geboren. Een vos met die vulletje. Amai. En is het inderdaad ook zo... vos zeg je. Niet meer zwarte haren en niet zo... Nee. Ik denk dat ze toch iets anders is dan uw collega. Ja, maar... Onuitstrijkbare... Onuitstaanbaar, dacht ik. Onaanpakbare, onuitstrijkbare krullen ook, die in alle richtingen schieten, dat het niet te controleren is. In de staart zitten nog een beetje krulletjes in en in de manen zit ook nog een klein beetje krulletjes in. Maar ik denk dat na verloop van tijd... We leggen daar een permanentje in, zodat het toch op mij lijkt. Ja. Zeg maar, en is het goed gegaan? Is ze vlot ter wereld gekomen? Zeer vlot, buiten verwachting. Ze heeft me weer verrast. Normaal gezien was het nog enkele dagen. En gistermorgen lag het erbij. Lag het erbij? Alles... Mooi. Ja. Zo achter je rug? Prima. Achter je rug? Zoals de natuur moet gebeuren, eigenlijk. Alles prima. En wanneer is de babyborrel? Dan moet ik nog even kijken wanneer al de champagne aangekomen is. Ja, maar wacht eens. Je hebt wel een zekere verantwoordelijkheid als meter. Maar ik weet het. Hebben jullie ergens een babylijst liggen in een winkel? Nee, zover zijn we nog niet gekomen. Wat eet Anke graag? Verdomelijk is altijd nog pap, de moedermelk. Biestenmelk. Ja. En wat wordt dat? Daar moet ze voorlopig nog enkele maanden mee doen. En dan gaat ze geleidelijk aan. Gaat ze naar en als ze op de moeder lijkt, dan wordt dat een combinatie van spaghetti om 6:30 ochtends gecombineerd met een zak chips er nog een keer bij. En dan ik ga heel snel eens met mijn mini-mi komen spelen. Dat mag toch, prima. Hè, Eddie? Goed, geen probleem. Ja, wanneer ga je echt langs? Ja, wanneer ik wou past het? Donderdag komen. Kan dat? Donderdagmiddag. Ja. Geen enkel probleem. Ik ben welkom. Ja? En ik mag Anke dan al aaien. Het is niet zo dat ik daar vanaf moet blijven. Want ik ben het nu voorlopig aan het aaien. Het ligt hier bij de Maddie. Oh. En het ligt hier rustig te genieten. En het heeft juist de pap gehad. En Eddie, nu is het nog wel echt zo uitrustig. Dus. Oh, ik ga Anke zo hard knuffelen donderdag, zeg. Oh, mijn lekker Belgisch trekpaardje. Alleen vooruit. En maar tof nieuws, echt super nieuws. En ik ben wel benieuwd of het klikt tussen de meter en tussen... Donderdag komen we af en we gaan dan ook wel een filmpje op Facebook gooien. Dat is goed. Oké, dankjewel voor het goede nieuws, Eddie.